belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra schrijft vandaag over een rapport dat zou zijn opgesteld door de beveiligers van minister van Financiën Javier Silvania. In het rapport stellen beveiligers dat ze zijn geïntimideerd en vernederd door de minister en dat ze niet meer de minister willen beveiligen. De voorzitter van de NAPB, Thais Isidora Loanju, bevestigt het bestaan van het rapport, maar wil niet te veel details geven. Het rapport is ingeleverd bij Gilmar Pik-Pisas, niet alleen minister van Justitie, maar ook minister-president van Curaçao. Minister-president en tevens minister van Justitie Gilmar Pik-Pisas ging gisteren tijdens een persconferentie van de overheid in op vragen over het gedrag van ministers. Hij stelde in algemene bewoordingen dat de bevolking nog even geduld moet hebben. Hij is hard bezig om ervoor te zorgen dat alle ministers en parlementariërs zo goed mogelijk kunnen functioneren in het team. Hij vergeleek het team van zijn kabinet met een voetbalteam waarvan hij als coach ervoor moet zorgen dat mensen goed kunnen presenteren en waar nodig hun houding aanpassen. De avondklok op Curaçao wordt vanaf vandaag opgeheven. Dat heeft de regering gisteren bekendgemaakt. Ook gelden er nieuwe inreisregels voor passagiers. Mensen uit de eilanden Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Saba en Statia kunnen vrijelijk naar Curaçao vliegen. Alle andere mensen moeten nog wel een negatieve uitslag van een PCR-test overhandigen. Maar de eerder verplichte antigeentest 3 dagen na aankomst op Curaçao wordt opgeheven. Er mogen weer feesten worden gegeven op Curaçao en ook mag er weer gedanst worden. Er gelden nog wel enkele restricties in de zin dat feesten die binnen worden gehouden een maximum hebben van 200 bezoekers. Buitenfeesten hebben een maximum van 400 bezoekers. Maar er gelden geen verplichte testen of QR-codes die moeten worden overhandigd. Wel roept de regering iedereen op om zich zo verantwoord mogelijk te gedragen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. De Girobank op Curaçao is niet langer actief, maar nog steeds hebben veel mensen een rekening bij de Girobank. De centrale bank deed eind vorig jaar een oproep aan iedereen om die rekeningen over te hevelen aan bestaande banken, maar nog steeds hebben 7000 mensen een rekening bij de Girobank. Vanaf dit jaar moet iedereen met een bedrag van minder dan 1,2 miljoen gulden op de rekening 10 gulden administratiekosten daarvoor betalen. De bekende Curaçaoenaar Tony Castro is gisteren door de politie op heterdaad betrapt. Hij was bezig met het aanbrengen van een tekst bij de rotonde van Janwee. Die was enkele dagen daarvoor helemaal geverfd omdat er al eerder teksten waren aangebracht. Volgens Tony Castro strijdt hij hiermee tegen vrouwenmishandeling op Curaçao. Het Curaçaose voetbalelftal voor vrouwen speelt zaterdag haar eerste officiële internationale wedstrijd. Dat zal zijn tegen Guatemala en vindt plaats in het stadion Jean Francisca. Daarna wordt er gevlogen naar Santo Domingo, waarbij op 22 februari wordt gespeeld tegen Sint Kitts en Nevis. Curaçao heeft daarmee een vrouwenelftal dat ook internationaal wedstrijden gaat spelen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.